Lachen, tante. Komt een vraag. Ik denk het niet, maar ja. Wat moeten al die mensen hier dan? Even vragen stellen, tante. Zingen voor Heel je. u feliciteren, denk ik. Mevrouw Drijsma, wat is het geheim dat u zo oud bent geworden? Heeft u... Ik kan er wel antwoord op geven. Nou, kunt u eens Veel even... wandelen, veel ontspannen en sober leven. Weet u wat u vorig jaar tegen me zei? Nee. Toen was u 108. En toen zei ik ook tot volgend jaar. Ja, maar ja... En dat is gelukt. Oh, kom hier. Oh. Ja, mooi. Foto van de hoedenwinkel waar de Chaîne, waar mevrouw bijna de hele leven heeft gewerkt, aan de Nieuwstad. Ja. En daar heeft u bijna uw hele leven gewerkt, hè? Heel lang. Oh, ja, ja. Hoe ziet het precies met de gezondheid van mevrouw Drijsma? Goed. Ja, ze weet wat ze wil. En van de morgen ik toen die ik had de verkeerde kleren aan. Maar dat weer dus dat goed. Ik moest die kleren ontwan. Ik denk zo. Dat vind ik geweldig. Ja, want een vrouw van 109 had nog zo uit mij even gecorrigeerd van, maar ze horen kleren ontwan. En verder, ja, ze slaapt lekker, ze eet lekker en ja, dit is een vrouw die geniet.